Extra Journaal. Vers van de pers. Een goede dag, welkom bij het Extra Journaal in het Nederlands. Ik ben Aurelio Nobrega en dit zijn de berichten voor vandaag. Een 18-jarige dame is aangehouden op verdenking van een moord op de 25-jarige Tahir Jansen. De verdachte en het slachtoffer zijn afgelopen weekend bij het CMC afgezet. Tahir Jansen bleek in de borst te zijn beschoten. De politie werd over de situatie ingelicht en was kort daarna ter plekke. De dame wilde niet antwoorden op vragen van de politie en werd meegenomen naar de politiecentrale voor verder verhoor. Later werd ook de auto teruggevonden waarmee het duo naar het ziekenhuis is gebracht. Deze is door de politie in beslag genomen voor verder onderzoek. En de politie heeft afgelopen weekend een fieverende automobilist aangehouden op verdenking van poging tot moord. De aanhouding vond zaterdagavond plaats nadat een melding binnenkwam van fieveren in de Juan Hatoweg. Bij aankomst van de politie reed de verdachte op hoge snelheid weg, waarna de politie een achtervolging inzette. Even later reed de 27-jarige verdachte op de auto van de politie in, waardoor hij kon worden aangehouden voor verder verhoor. Fieveren is op Curaçao nog altijd verboden. De vechtpartijen die de afgelopen weken hebben plaatsgevonden op scholen worden door de politie onderzocht. Dat zegt minister van Justitie Charlton Hato. De minister reageert hiermee op het groot aantal gevechten dat op scholen plaatsvindt. Eind vorige week was het weer raak toen een moeder en een leerling in een gevecht verwikkeld waren. De opnamen van dat gevecht zijn op sociale media rondgegaan en hebben voor nogal wat consternatie gezorgd. Vrijdagmiddag is door een leerling aangifte gedaan van het incident. Momenteel worden getuigen verhoord. Volgens de politie en scholen loopt de situatie uit de hand. En maar liefst 7 ondernemingen zijn afgelopen weekend gesloten wegens het niet naleven van hygiëneregels. De controles vonden plaats bij Goossieweg, Kwartier, Dijn, Treinzero en Schotgatweg Noord. Daarbij werden 9 ondernemingen gecontroleerd, waarvan slechts 2 goed door de controles kwamen. Het gaat met name om onhygiënische situaties, het verkopen van waren met een verlopen houdbaarheidsdatum, de aanwezigheid van gokmachines en het ontbreken van vergunningen. En over vergunningen gesproken, het proces voor het weigeren van vergunningen is van start. Dat zegt minister van Economische Ontwikkeling Rui Sandro Seintje. De minister reageert daarmee op bevindingen tijdens de controles van afgelopen weekend. De minister wil met harde hand gaan optreden tegen ondernemers die vaak in de fout zijn gegaan. Een van de maatregelen houdt dus in dat de aanvraag van vergunningen door deze ondernemers zal worden geweigerd. We gaan even naar de reclame en dadelijk zijn we terug met nog meer nieuws. Familia Coopera, Saco Censo 23 tapahay un vista total, correcto y anónimo de tour habitante y vivienda. Después que un encuestador visita bo familia y vos llena gente e encuesta junto, te pega un sticker na un caminho visto parte pa fora de bocas como prueba que bo hogar ta conta. Familia Coopera ahaya ng sticker y nang ta contento paso nang a cumpli. Y tate aqui 10 anos trobe lobing e siguiente censo. PCI e família que a cooperar. Abo também. A la vez, família cooperar está contento de por ajuda informar abo. Danke de antemano de parte de CBS e censo 23. Panosa como está. En we gaan verder met het journaal. De veiling van Campo Alegre is reeds van start. Sinds gisteren konden mensen die geïnteresseerd zijn in overname van het etablissement, die konden daar langs om even polshoogte te nemen en een kijkje te nemen op het terrein. De werkelijke veiling van Campo Alegre vindt dinsdag plaats. Voor zover onze verslaggevers hebben kunnen waarnemen, zijn er niet veel mensen op zondag langs geweest. Wel is het opgevallen dat er buiten het terrein nogal wat afval is gedumpt. Campo Alegre fungeerde tot aan de COVID-pandemie als vermaakcentrum voor volwassenen en een centrum voor prostitutie. Ouders van kinderen zonder verblijfspapieren blijven erop aandringen dat ze met hun kinderen moeten kunnen herenigen. Het gaat hierbij om kinderen zonder verblijfsdocumenten die in een internaat of bij een pleeggezin zijn ondergebracht. De ouders doen daarbij een beroep op bepalingen van het VN-Kinderrechtencomité en het VN-Comité voor Arbeidsmigranten en hun familieleden. De organisatie heeft procedures voor het aanspreken van autoriteiten op rechten van migrantenouders en kinderen. De huidige situatie gaat volgens de ouders tegen de rechten van kinderen in. En vissers in het Rifgebied zijn woest. Toeristische duikers zouden hun visnetten hebben vernield.
Dat zegt hun vertegenwoordiger Erwin Koense. Koense is niet te spreken over de ontdekking. Het zou gaan om toeristische duikers die het eiland bezoeken. Volgens Koense zouden vissers hebben overwogen om zelf in te grijpen, maar uiteindelijk is besloten dat autoriteiten de zaak eens moeten onderzoeken. Het vernielen van netten is volgens Koense een directe bedreiging voor de vissers. En we zijn ondertussen aanbeland in de Simang di Cultura, de week van de Curaçaose cultuur. Het ministerie van Onderwijs en Cultuur heeft afgelopen zondag in samenwerking met Fundación Museo Tula het startschot gegeven voor de Simang di Cultura. Minister Citré van Heijdorn van Cultuur heeft de honneurs waargenomen en het officiële begin aangekondigd. Daarbij werd ook de jingle die gedurende de week te horen zal zijn ten gehore gebracht. Ook werd het nieuwe monument Nos no que nada más sino nos libertad onthuld. De komende dagen staan dan ook in het teken van de Curaçaose cultuur. Dat waren de nieuwsberichten voor vandaag. Morgen zijn we terug met nog een bulletin. Een fijne dag en tot morgen.